Wat begon als een grapje waard werkelijkheid voor Marije en haar vriend. De oude Chinees aan de Lage Herenweg in Marm krijgt invulling. Een escape room. Van het een tot het ander en het waren hele leuke ideeën en toen dachten we nou laten we ook daadwerkelijk ondernemen. Dus ik heb een beetje actie ondernomen en we hebben de eigenaar van het pand gevraagd of het allemaal mocht. We hebben allemaal materialen geregeld, alles erop en eraan. En nu zijn we eigenlijk bijna klaar om alle escape rooms te draaien. Het thema van de escape room wordt het verlaten pand. Wat helemaal bij de joedijstige status van het pand past. Wij hoefden op zich niet heel veel te doen aan het pand, want het is al een verlaten pand. Maar wij hebben natuurlijk wel actief bezig geweest met het veilig maken van het pand. Dus het wegwerken van gebroken glas, het opruimen van het pand. En ervoor zorgen dat als gasten langskomen dat het veilig is om in het pand te zijn. Omwenners hoop je al langere tijd op een nieuwe invulling. Er joggen dan ook positief naar de plan. We hebben op zich wel positieve reacties gehad. Ik heb zelf niet heel veel met lokalen gecommuniceerd. Dat hebben anderen in ons team vooral gedaan. Maar van wat ik heb meegekregen zijn ze wel blij dat er wat gebeurt met het pand. En dat er iets is in plaats van dat het hier maar leeg staat. Wij draaien dus eigenlijk alleen in januari op dit moment. Dus je kan ook alleen boeken voor januari. Als wij goed draaien en wij toestemming kunnen krijgen van de eigenaar van het pand, kunnen we misschien nog langer draaien. Maar zoals het nu staat kunnen wij niks garanderen na januari. En daarom hebben wij dus ook gezegd dat wij alleen in januari draaien.